kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. Iets wat we vaak horen is dat paarden geen tandpijn kunnen hebben. Misschien zelfs geen zenuwen in hun tanden hebben. Maar klopt dat wel? Op zich een heel goede vraag. Als we gaan kijken naar al onze zoogdieren, dan hebben die allemaal bloedvaten en zenuwen die in die tanden binnendringen, zeg maar. Als we kijken naar de anatomie, hoe zo'n hoofd opgebouwd is, dan zien we dat er wel degelijk heel grote zenuwen en bloedvaten naar de tanden toe lopen. En hier is een voorbeeld van een tand die getrokken is, waarbij dat het pulpaweefsel, dus de zenuwen, bloedvaten, lymfevaten, eigenlijk verwijderd zijn. Met andere woorden, er zitten wel degelijk zenuwen in de tanden van een paard. Het zou heel gek zijn dat een paard dat niet zou hebben, terwijl alle andere zoogdieren dat wel hebben. Als we gaan kijken naar een jong paard bijvoorbeeld, dan weten we dat die toegang naar die inwendige structuren, dus naar we noemen dat de pulpa, dat zijn de bloedvaten, de zenuwen, de lymfevaten die in zo'n tand binnendringen, die is erg groot. Dus ik kan eigenlijk zomaar met een instrumentje hier binnendringen en hier zou, in het levende paard, zou hier bloedvaten en zenuwen zitten. Zowel in bovenkiezen als in onderkiezen. Er is een grote opening en dat is eigenlijk net hetzelfde als dat het bij ons als mens is. Daar hebben wij ook de bloedvaten en de zenuwen die langs de wortelpunt binnendringen. Schematisch is het een heel complexe structuur, dus er zijn tal van grote zenuwen. Wat verstaan we onder groot? Tot en met tagliatelle pasta, dik zeg maar. En je ziet dat elke tand afzonderlijk ook zijn eigen bezenuwing heeft en die zorgen dat zo'n tand gevoel heeft. Gevoel als in het voelen van warmte, van koude, het registreren van druk, net zoals dat bij ons als mens is. En dat zien we ook, dus we kunnen die zenuw daaruit halen als we een tand trekken. We zien dat ook, als ik dat laat zien bij een tand en we kijken naar het wortelgedeelte, dan zie je dat hier gewoon een toegang is. En dit is de toegang langs waar bloedvaten, zenuwen, lymfevaten eigenlijk die tand binnendringen. Met andere woorden moeten we kijken naar een tand als zijnde een levende structuur. Een andere vraag is, we weten eigenlijk, als we kijken naar, heel simplistisch kijken naar hoe het opgebouwd is, dan weten we dat paarden sensoren hebben, dat ze het kunnen voelen. Dus we weten dat dat er is. De schakelaar die is er, zeg maar. We weten ook dat de bedrading er is. Dus vergelijk het met een lamp en met elektriciteit. De schakelaar is er. De elektriciteitskabels die liggen er. En we zien een lampje. De enige vraag die we ons kunnen en mogen stellen is, in hoeverre gaat dat lampje licht branden of gaat het heel fel branden? Is het een klein lampje of is het een grote spot? Dat is een iets moeilijkere vraag. Met andere woorden, mogelijk ervaren paarden pijn wel net iets anders, maar dat dezelfde architectuur er is, net zoals bij mensen, net zoals bij katten en honden, dat weten we eigenlijk heel zeker. We zijn er zeker van dat paarden wel degelijk tandpijn kunnen ervaren, maar het uiten van tandpijn is gewoon heel anders bij paarden dan dat bij mensen of vleeseters zou zijn. Een paard is een vluchtdier en een paard is erop getraind, is er doorheen de miljoenen jaren van selectie op geselecteerd om geen symptomen te tonen bij tandpijn. Hetzelfde bij maagpijn. Een paard heeft heel vage klachten bij maagzweren of maagpijn, hetzelfde bij tandproblemen. Als we al iets zien bij paarden met tandpijn, dan zijn het vaak heel subtiele symptomen. En het meest voorkomende, het duidelijkste symptoom bij een paard met tandpijn is
het maken van proppen. Als uw paard dergelijke proppen maakt, dus echt een opgedraaide prop hooi, dan zijn we zo goed als zeker dat uw paard tandproblemen heeft. Maar er zijn tal van andere symptomen die mogelijk zijn. Rijtechnische klachten, zowel alles van rijtechnische klachten kan met de mond te maken hebben. Het vermageren in de winter wanneer uw paard hooi of voordroog moet eten en dan weer verdikken in de zomer wanneer hij mals gras kan eten. Een heel cyclisch gebeuren is heel typisch voor paarden met tandproblemen. Verstoppingskoliek, slokdarmverstoppingen, het zien van uitwendige zwellingen, fisteltjes. Er kan van alles, maar meestal zijn het heel subtiele klachten die we zien of heel subtiele symptomen. Dus ik denk dat we kunnen stellen dat een paard wel degelijk zenuwen in zijn tanden heeft en wel degelijk tandpijn kan ervaren. Maar de manier waarop dat hij dat uit is anders dan bij mensen of bij vleeseters.